Hallo, welkom bij Moelen met Pelt. Met wem kan ik voor u verkallen? Met een mens die is qua vrijwilliger had en zo'n palmares, daar kunt je einde aan. Hij is functionaris in rusten van verschillende belangrijke openbare ambten. En hij is een zeer bekende oud-politicus, hij lokaal. P. Diederen, van harte welkom. Ja. Fijn dat ze erbij is. Ja, verzetten ons gelijk even apart. En ik zou zeggen, wat wil ze drinken? Get fris. Ben ik denk dat we veel moeten moelen, dus gewoon water. Water, voor te lapje of voor te rupsje? Voor te lapje. Oké. Spraatje blauw hebben we wel, hè? Moelen met Pelt. Moelen met Pelt. P. Diederen. Fijn dat ze met u gaan schallen. Voor beginnen bij het begin, hè. Waar stond die weegske? Mijn weegje stond op hele baan in de Ridderweg. Niet eens op de vroedvrouwenschool. Dat had ik nog helemaal niet kunnen achterhalen. Ja, want ze zagen al een voetvrouwenschool en denk ik, ja nee, ik bedoel, waar ben je getogen? Hè? Dus, Ja. En dus bij dit hou ik zeker de voetvrouwenschool Ja. gedacht. Maar het is Ridderweg, hele baan, ja. Ja, want ik zit met 5 jongen en ik kan me nog herinneren, ik ben de oudste, dat wie mijn jongste broertje geboren wordt. Toch wel vooral met 4. Dat was hem, dus ik neem aan dit jaar. En 4 stonden toen, het is 4 november, in de kou. Met 4 van die angerhupjes boeten te razelen tot het spel voorbij was. Die moet boeten wachten. Jo, Oké. op de stoep. Ja, de oudste van 5. Ja, 5 jongen. 5 boeten op soeplummeltjes. Hey, ja, hele baan, dat plekt helemaal aan. Dus ze best ook op school gegaan en zo. Ja, ja, de Jozefschool nog. En die, waar over die? Aan de Clemens Meulemanstraat, recht tegenover de kerk. Bij de kerk toch? Ja, ja. Dat Ja, is oké. nu het Meulemanshuis. Oké, dus dat pand dat stond er toen al. En dat wordt de school. Nee, het Meulemanshuis hadden ze de school afgebroken Ja. en dat is uitgebouwd. Ah, ja, op die manier. Ja. P was een nietskerkje, die kwam goed door die school heen, denk ik. En ging naar de middelbare school, Ja, de berg af. ja. Nou, Bernardinus. Ja, Maar dat was nog wel gek. Ik ging naar het gymnasium. En Dat bedoel ik. We waren met z'n tweeën uit die klas, een andere en een vriend van me. De enige die naar Bernardinus gingen. Maar ik voetbalde toen ook al. En ik weet nog goed, jeugdtrauma. We zijn een keer voor een wedstrijd, waar we 13, 14 jaar hadden de trappen. En dat was niet wie nu dat ik een speler dan in de bal had, maar dat was met 3, 4 man in de bal. En toen zag ik tegen die 2 anderen, laat me gewoon strappen. En met z'n die zachten, gaan we gaan spelen door Gempik. ja, dat was Dat natuurlijk. was het hier. Ja, want dat is natuurlijk waar. Dat sloeg ik even over, zonder te willen. Want dat voetballen, dat zat er dus inderdaad al van heel jongs af aan. Ja, maar dat is relatief, man. Heel jongs af aan is alweer 4 jaar, wa? Maar in die tijd, en dat kan ik u voor 1965, goed ze pas bij de D beginnen, dus als 11-jarige. Ah, Zo, was het. dat was allemaal de ligere schooldeur. Ja, ja, want we zaten dus op de 6e klas van de ligere school. Voor de jongere kijkers, hier groep 8. Zaten we dus met dat ganse elftal in dezelfde klas. Ja. En toen ging ze toe... Naar Bernardinus. Ja, en Ja. dan wordt ze meteen daar militairen van... Ja, nou, het had er nog even hem gespannen, want in die tijd, als ze dan een beetje koetslieren, dan kreeg ze ook immer wel in van de klerikjes op bezoek. Dus Ja. er is nog een pater bij ons geweest, weet ik nog goed, voor Serenberg, om mich doorheen te lokken. Of Maar- misschien is dat Roel Duc of zo. Nee, maar dat wordt- kwam echt van ja. Serenberg, want er zo dat een jong van de hele baan. Ik meen van de kunstenaar Drummen. Ja. Zo toch al. Of ik ook. En allerlei verhalen. En uiteindelijk was het toch nee. Nee. Want daar had ze het wel serieus in overweging genomen. Als... Nou ja, er is Goed, in ieder geval jong. alles in. Ja,
in de komen kallen. En ja, goed. En toch ook met mijn pap vaker over gehad. Ja. Maar die houden het allemaal immer over. Ja, joh, maar dan geeft het niks van vrouwelijk. Maar ja, als Junke van 11 voor zich wat het met vrouwelijk hoofd is. Ja. Maar ja, dan is toch maar gekozen voor het ongewezen. Ja, ja. Wat is dat met vrouwelijk? Ja, daarin werd gescout door Rico je zenuwachtig door het seminarie. Dus het is gym geworden op Bernardinus, dan toch bij de Franciscaners. Ja. En dat had ze met goed gevolg allemaal kunnen... Ja, mag ik zelf wel zeggen. Joh. Ja. En wie ze zo 15, 16 was, begon zich waarschijnlijk toch wel vuurstellingen te maken van dat zou ik willen gaan studeren. Of... Nee, dat was dus het punt. Hè. Nu was het nog veel erger, want ze doen een studiegids, er staan duizenden opleidingen. Maar toen ik was wie ik afstudeerde, überhaupt niet wat ik wil, wat ik... Ik kom ook niet uit een omgeving moet zoeken die een academische opleiding afhouden en doorgaat met koeten. En toen had ik met dezelfde vriend, wat ik zag, hoe we samen met naar Bernardinus zijn gegaan. Maar bij de Bijsmans is een goede pot bier gedronken. En toen op het hoogtepunt van het alcoholisme besloten dat we allebei Spaanse taal en letterkunde zouden studeren. Nee? Ja. Oké. En dat had ze ook gedaan? Ja, 3 maanden. En hij had het afgemaakt. Oh ja? Ja. Mooi. Ja, want ja, mensen die van wel taal has, ja, Spaans is dat natuurlijk zo. Hè. Maar tegenwoordig ga je wel op menige middelbare school kennen. Ja. Maar wat hast u dan toen gedaan? Nou, toen ben ik uitgezet. Tijdje als werkloze gewerkt, toen in Deens gegaan. En toen, via een bijzonder verhaal bij de gemeente terechtkomen. Want, gemeente Heerlen, wie ik in Deens zat. Ik moet nog 6 weken zo gaat. Toen, verongelukte mijn op 1 jaar jongste broer op weg naar school. En bij alle eiland, die kwam onder een vrachtauto van de gemeente. En daar wordt dat ook zo, toch iets. En wie dat gaat, ik word door een kameraad uit Deens naar hem gebracht. Dat was op een maandag. En toen was de burgemeester, die kwam 's middags. En bij de route gezet hij tegen mijn pap, meneer Diederer, wat ik nog het terug kan doen, dat huur ik het wel. En toen zei mijn pap, in alle eiland, dat kunt u van de man door Deens haddengebaantje vuren. Dus bizar. Ja. En toen moest ik, dat was in juni, en dan kreeg ik begin december een telefoontje. Of stond in een uur van de geheime dienst, zo gaat. En toen, ik moet tussen Christmas en een jaar bij de commissaris op sollicitaties. Want toen was politie, was nog gemeente. Ja. En er was een baantje op het allerliefste op de administratie. Nou, aan het einde van het sollicitatiegesprek was... Als ze naar de kapper gaan, kan ze maandag beginnen. Dus dat had ze maar gedaan. Ja, dat ben ik dan maar naar de kapper. Ja, wat een verhaal. Ja. Dat is wel heel erg dubbel, hè. Ja. Maar wie lang had ze dat dan, dat administratief baantje volgehouden? 3,5 jaar. Oké. Ja. En toen ben ik naar de sociale dienst gegaan en van daaruit naar UBAGO vervolgens. Sociale dienst en als medewerker? Als medewerker. Ja. Niet als bijstandsmedewerker, nee. Bijzondere projecten. En dat een van de meest aansprekende vond ik toen was de oprichting van een Blijf van mijn lijfhuis. Maar dan niet het sociaal, maar gewoon het administratieve, het juridische. Ja. En Ongerwiel, neem ik aan, cursussen, avondschool. Nou, dat is eigenlijk begon het eerste jaar al wie ik bij de politie zat, had ik de opleiding, dat heette ze toen hoger bestuursambtenaar, wat de eerste jaar dat was. En dat was 4,5 jaar of een studie. Ja, en dat was best pittig, hè? Dat was, stevig. Maar daar houdt ze de motivatie wat voor. De motivatie. En het vierde was dat ik al bij een gemeente werkte, bij politie, en ook wel de ambitie om vooruit te komen. Ja. Kom voor op terug, maar eerst eens even muziek. De muzikale intermezzo was toen het laatste huis is wel in het van realiseerd. Ik ken ervan van Wiel Knieper, maar doe wel eens de uitvoering van Lex Nelissen. Ja.
Vertel. Ja, ik ben misschien... Du vroeg me voor een nummer en ik had geen idee of ik er meer moet geven of dus ik had me de ganse lijst van mijn crematie al gegeven, die verder ligt. En ja, daar staat dat ook op. Maar het ging natuurlijk ook om het bijzondere gevoel. En dat is toch... Ik ben een 100% Heerlenaar en Heerlen-fan. Ja, en dan nog een mogelijkheid gehad met de Lex Nelissen. Ik weet, ik had nog de kop kapot gezeurd wie voor een directeur zochten. En dat had hij toen net gedaan in eerste instantie. Dus is dat Paul Schmitz dat worden. En een paar jaar later zag je, nu is het moment P. En toen had hij het wel gedaan. Directeur, zei ze, van? Toen nog het patronaat. Zit er weg? Zit er weg. Intussen alle ganse hoop jaren het cultuurhuis. Oké. Dat, ja. Wanneer ik het van Heerlen zit, Lex Nelissen. Nu luister. Wanneer ik het van Heerlen zit. Jong, dat komt aan mij. Wanneer ik het van Limburg zit. Jong, dat komt aan mij. Wanneer ergens in het buitenland iemand zit van Nederland. Hey jong, dat komt aan mij. Dat komt aan mij. Dat komt aan mij. Hey jong, dat komt aan mij. Dat komt aan mij. Dat komt aan mij. Wauw. P. Wanneer ik het over P. Diederen had, dan denk ik, de man die is volgens mij overal zo'n beetje vrijwilliger. Dat zal nog ook wel niet zo zien. Maar daar is natuurlijk op die hele baan heel veel. Maar voor hetzelfde geld zit ze ook tickets te verkopen bij wintertijd. Wieveel verenigingen hast u aan de fiets hangen? Ja, dat gaat zo hoop, maar het is ook een beetje de aard van het beestje. Wanneer je het ziet wat er leuk lijkt, of wanneer gevraagd werd, zit het maar ja. Oké. En of dat nu bij de laatste optredens van Immer de Neve is geweest, daar had ik aan de kassa gezeten. Bij wintertijd was het eerst, ik ontvang de gasten bij de wielerronde, ja, noem maar op. Maar de Neve, ik ben nog vrijwilliger bij de Voorleesexpress. Ik weet niet of ik dat gezegd. Voor lezen dus met een ganse hoop lui bij Kinger met een laaggeletterde achtergrond. Bij de Kinger heen, één keer per week stond vuur. Waarbij mensen in van de ouders erbij is, zodat die ouders ook het gevoel krijgen van wat is vuur lezen, wat zijn leuke dingen om te doen. En heel vaak zijn er ook situaties waarbij de ouders zelf ook weer een slag maken in hun taalvaardigheden. Ja. Maar ja, een mooi initiatief, maar dat vrijwilligersbestuur, zal ik maar zeggen, dat begint toch eigenlijk allemaal op de hele baan. Hè? En dan met name HBS, denk ik, de voetbalclub. Ja, ik ga wie HBS, weet ik wat, 100 jaar bestond. In 2016 ook eens naar mijn eigen verleden gekeken. En toen vond ik een foto waarbij ik als 15-jarige jong een lettervaas hoor wie een aantal oudere leden de taak opklommen om een nieuw dak erop te leggen. En dat was mijn eerste vrijwilligersklusje, zeg ik maar. Oké. Het voert ook veel te wijd om dat allemaal op te nemen. Ik denk dat een van de dingen was met veel plezier op terugkijkt, 100 jaar hele baan worden met een club nu die dat ganse jaar eigenlijk... Ja, dat was fenomenaal. Eigenlijk. Wat was 2016 HBS 100 jaar, 2017 de parochie 100 jaar, 2018 de harmonie. En ik moet zeggen, het was eigenlijk dat voor HBS 100 jaar al gevierd. En toen kwam de harmonie met de idee, zou voor hele baan 100 jaar ervan maken. Met name Bert Bremen had daar een hele vooraanstaande rol in gespeeld. En ja, dat was gigantisch. Om een voorbeeld te geven, voor een programma van een 25 onderdelen en verhand even 140.000 euro subsidie gekregen uit verschillende putjes, ook landelijke putjes. Dus je kan zich voorstellen. Dat is Bert gewoon in. Hè? Ja, maar dat was ook niet zomaar geld. Ja. Dat was van de Passion of de Matthäus Passion in de kerk op hele baan, in de Pancratiuskerk, 2 keer uitverkocht en nog geld tekort. Ja, want moest in zo'n kerk voor zo'n evenement en ze dan moest huren, zeker op hele baan, voor de akoestiek een beetje aardig te krijgen. Qua apparatuur, dat is met geen entreprise tegenop te boksen. Hey, allemaal dat soort dingen stond op die palmares.
Maar ik moet dan ook wel denken, dat is op een gegeven moment is ambtenaar geworden van de gemeente Landgraaf. En dat komt natuurlijk precies in die struitje, want dat wordt toch organisatie van grotere evenementen en die zijn er wel geweerd door. Nou, die worden toen nog niet. Ik ging toen van het Ubergewoons en voor een beginnende ambtenaar met veel ambitie is een herindeling natuurlijk geweldig. Want er kiest veel meer doorstroommogelijkheden, het plafond is veel hoger. En ik ben daar begonnen als bestuursrecht medewerker, maar op een gegeven moment, toen kwam Pinkpop. En ik ben met de toenmalige wethouder van Landgraaf Jan Bonte naar Baarlo geweest en daar wordt naar de sluiting in Geleen, waardoor een jaar Pinkpop en toen hebben we met de burgemeester gegaan. En die was zo enthousiast en dat vond het zo jammer. En want door Jan Smeets zie ook laten vallen op de draf- en renbaan. Ja, en vanaf 88 is Pinkpop dus in Landgraaf geland. En ik word toen, ik hou het toen al heel druk, ook al. En toen dachten ze, ik kan dat nog wel erbij doen. En toen ben ik 20 jaar lang projectleider van Pinkpop geweest. Maar han daar ook heel snel voor een Richard van Beek, ook niet onbekend in hele, met naam van Serious Request en zo. Daarbij kregen we dat samen gedaan en uiteindelijk wordt het zoiets dat Richard met de meest waanzinnige ideeën kwam en ik hoef dat alleen maar ja te zeggen. Dus. Toen wees je ook nog, de politieke loopbaan speelt dan op volgens mij. Ik weet niet of ik het ganz chronologisch goed staan, maar daar komen we dan op het laatste nog wel even op terug. Maar dan geeft ze ook nog bij Huis voor de Kunsten, wees je directeur of voorzitter of wat wordt het? Ja, dan moest het chronologisch. Ik was voorzitter van de PvdA, dus van de afdeling, van 87 tot 91. Ik ben in 98 in de gemeenteraad gekomen en ben in 2007 wethouder geworden. En daarna ben ik directeur van het WK wielrennen geweest. En daarna ben ik directeur van het Huis voor de Kunsten geworden. Ja, dus. Nou ja, goed, die palmares, hè, maar even dat Huis van de Kunsten. Dat moest je misschien eens even uitleggen wat dat nu is. Dat is een subsidiepot waar ze op zit. Onder andere, maar vooral ook een faciliterende organisatie. Dat waren toen bijvoorbeeld met 32 maanden. Intussen is dat ook al wat veranderd. Waarbij het gros van die lui alle mogelijke verenigingen, instellingen en individuen op de meest uiteenlopende kunstuitingen ondersteunde. Bijvoorbeeld, er was een groep die was voor de harmonieën, fanfares en tamboerkorpsen. Er was een consulent voor alle beeldende kunsten en die zijn net georganiseerd. Dus dat had heel veel met lokale, individuele initiatieven te maken. Er was een stevige poort voor toneel, een stevige poort voor dans, maar bekend voor popmuziek en daarbij is er een tijd lang ook een pot geweest voor dan financieel te ondersteunen. Maar dat inhoudelijke waren mensen zo belangrijk. Oké. In ieder geval had ze dat ook nog jaren gedaan. Ja. Wanneer ik dich zo van op een afstand waarneem en gadesla, toch ook al gans het jaren, dan denk ik dat wethouderschap, dat is wel de kers op de taart voor hem geweest. Ja, samen eigenlijk ook met mijn directeurschap van het WK wielrennen. Dat sprook misschien nog wel meer aan, want dat is meer wethouders als wie directeur WK wielrennen. Maar qua breedte van de functie wordt het wethouderschap financiën en cultuur. Dat is helemaal goed voor cultuurzanig, want er werd er ook financiën erbij had. Dat wordt wel het chicste wat het geloof. Ja. P, hartstikke bedankt. We zijn wel een stuk wijzer geworden. Fijn dat ze met me gaan willen kallen. Ja. Had ze nog een boodschap voor de lui heen? Ja, wanneer ik daar zo over nadenk, wel verhandeld over vrijwilligerswerk gehad en dat werd dan zo opgeblazen. Maar ik zou de lui net willen geven, doe dat in Gods naam. En doe het niet verangeren, want er werd immer gezegd, chic dat ze dat verangeren. Maar doe het voor zichzelf. En het geeft zoveel voldoening, het is zo zinvol. Het is gewoon hartstikke chic. Ik vind dit een ganse diepe. Ja. Zonte, dankjewel. Angergier bij Moelen met Pelt. Ik vergeet het nooit meer, op 3 minuten kroeg in de bal vol in die truit. Daar hou ik nog een bloot naast.
En toen dacht Johnny, de schotgeweeg, huur op met de zeek. En ik wil het veld doorrennen. Dan zit mijn pap, maar dat gaat niet gebeuren. Toen had me de oren van de kop afgezeurd zitten. Al die tijd doen we het voetballen. En nu blies ze ook door.